Hallo, ik ben Koen, ik ben advocaat en ongeveer 1,5 jaar geleden ben ik met mijn vrouw voor een weekend naar Brugge gegaan. Ik had Brugge eigenlijk als stad altijd wat onderschat, maar ik vond het een zeer aangename en boeiende stad, moet ik zeggen. We hebben daar toen onder andere een bezoek gebracht aan het Groeningen Museum en ik weet nog dat ik erg onder de indruk was van het schilderij Madonna met kanunnik Joris van de Palen. Het bekende schilderij van Jan van Eyck. De details van dat werk, het fijne penseelwerk, het kleurenpalet. Ik was echt heel erg onder de indruk. Het schilderij fascineerde mij zo dat ik er een uur naar heb zitten staren. Ik heb vroeger zelf wat geschilderd in mijn jonge jaren, maar op dat moment was het echt jaren geleden dat ik zelf nog geschilderd had. Na dat weekend ben ik thuisgekomen en heb ik onmiddellijk de draad terug opgepakt. Nu schilder ik bijna dagelijks. Gek hoe zo'n ervaring jou kan raken. Europa is erfgoed en in Vlaanderen hebben we er bakken van. Niet in het minst in Brugge. De stad draagt al sinds 2000 met trots het label van UNESCO Werelderfgoed. Maar wat betekent dat nu precies voor het toerisme daar? We vroegen daarom aan enkele plekhouders om ons het belang van erfgoed voor toerisme en vice versa uit te leggen. Wat bleek? Toerisme is een middel om het erfgoed en de ziel van een plek nog meer te laten floreren. Met een positieve impact op bezoekers, bewoners en ondernemers tot gevolg. Dieter de Wulf en Dunja van Bellegem kunnen dat alleen maar beamen. Zij werken volop mee aan de toekomst van hun Brugse thuishaven. Ik ben Dieter de Wulf, geboren en getogen Bruggeling. Ik ben directeur van Toerisme Brugge en zeer begaan met deze stad, met deze plek. We zitten hier op het Adornisdomein, een zeer bijzondere plek in de stad. Al was het maar omwille van het feit dat deze plek al 600-700 jaar bestaat. Dus je hebt hier een diep gewortelde traditie in het verleden, die zijn oorsprong vindt in de Burgondische periode. Voor mij is dit een inspirerende plek. Na lange werkdag 's avonds is dit echt wel een plek waar ik eens graag passeer. We delen om dingen levend te maken. En we maken dingen levend om ze te bewaren. Dat is eigenlijk het motto van de familie de Limburg-Stirum, die deze plek conserveert, die deze plek bewaart. En dat is eigenlijk ook de essentie van de Reizen naar Morgen filosofie, die eigenlijk ook de essentie is van ons Klavertje 4. In onze beleidsvisie van de stad Brugge werken we met het Klavertje 4. Klavertje 4 dat eigenlijk een gelukssymbool is, dat ook ontstaan is in de middeleeuwen, dus eigenlijk ook al een beetje erfgoed. En eigenlijk ook symbool staat voor iets wat zeldzaam is. Klavertje 4 is niet iets wat je zomaar ergens in de natuur vindt. En eigenlijk is Brugge ook een stukje een zeldzaamheid. Brugge ambieert niet noodzakelijkerwijze om meer bezoekers te hebben, maar wel om een beter toerisme te realiseren. Dat betekent dat we niet alleen kijken naar die economische onderbouw van toerisme, waar we heel vaak in het verleden toch hebben bij stilgestaan, maar dat we toch ook vanuit toerisme een stukje proberen maatschappelijke meerwaarde te brengen. En dat is dan een maatschappelijke meerwaarde voor uw plek. Als je spreekt over de plek, dan spreek je natuurlijk ook over de plekhouders. In eerste instantie zijn dat onze inwoners. Ik als Centrum Bruggeling en met mij heel veel anderen, die zullen aangeven dat het een voorrecht is om in deze erfgoedomgeving te mogen wonen. Dus erfgoed die draagt in zekere zin ook bij tot de levenskwaliteit van de inwoners van de stad. We stellen eigenlijk de inwoner van de stad centraal. En alles wat we doen, doen we vanuit het perspectief van de inwoner zelf. Vanuit die filosofie dat wat goed is voor de inwoner ook goed zal zijn voor de bezoeker. Omgekeerd vanuit het standpunt van de bezoekers, ja, het feit dat Brugge gekend is over de hele wereld heeft natuurlijk te maken met het feit dat het kan bogen op die erfgoedtraditie.
De belangrijkste reason to come voor onze bezoekers is eigenlijk erfgoed. Het zijn de ondernemers die dankzij het toerisme ook een graantje kunnen meepikken van een economie die floreert dankzij bezoekers. Ik denk dat er ook vanuit de Vlaming een zekere trotsheid, een zekere fierheid is op al die mooie plekken die we kunnen tonen aan onze bezoekers, waar we ons toch wel onderscheiden van andere plekken in de wereld waar het niet zo goed is om te wonen en te werken en te ondernemen. Een zeer mooi voorbeeld van de reizen naar morgenfilosofie in onze stad is het project rond het Engels Klooster, waar men erin geslaagd is om een in C ontoegankelijke plek dan toch toegankelijk te maken. Op een zeer geraffineerde manier kan je eigenlijk op geregelde tijdstippen nu het Engels Klooster gaan bezoeken. Kom je eigenlijk ook in contact met de zusters. Ga je eigenlijk ook die interactie tussen de zusters, de plek en de bezoekers, die ga je echt wel aan. Wat in het kader van die bezoekersbeleving, waar men toch streeft naar een zekere authenticiteit, zeer leuk, zeer tof is om te mogen ervaren. En op die manier zie je dat erfgoed toch een zeer verbindende factor kan zijn tussen bezoekers en tussen bewoners. Volgens de filosofie van Reizen naar Morgen creëert toerisme een meerwaarde voor bezoekers, bewoners en ondernemers. Het project Sacred Books, Secret Libraries past perfect binnen dit verhaal. Het is een erfgoedplek in Brugge, bezield door religie. Na jaren isolement verwelkomen de zusters van Canonikesse talloze toeristen. Ik ben Dunja van Bellegem, ben historica van opleiding. Erfgoed, cultuur, dat zijn eigenlijk de zaken waar ik al heel mijn leven mee bezig ben. En ik ben dus initiatiefnemer en ook bezieler van het project Sacred Books hier in Brugge. Een kwart van de oppervlakte van de binnenstad van Brugge is gelinkt aan het religieuze leven, op een of andere manier. Er is geen enkele stad die zo'n hoge concentratie aan religieus erfgoed kent. Dus eigenlijk kan je de stad maar begrijpen, ten volle begrijpen, wanneer je ook dat religieuze patrimonium en de aanwezigheid van religieuzen erkent en probeert te begrijpen. En dat is de aanleiding om een project als dit op te starten. Wij zijn hier in de bibliotheek van het Engels Klooster, een plek waar anders geen buitenstaanders komen. Dit is echt het hart van het klooster. Wel, het is eigen aan kloosters dat ze niet toegankelijk zijn. Dat is eigen aan het religieuze leven. Kloosterlingen trekken zich terug in de stilte voor gebed en contemplatie. En dan kom je eigenlijk als bezoeker niet verder dan de spreekkamer of de kapaal om er een dienst bij te wonen. Wij hebben met Sacred Books een opening gemaakt. En wij hebben 2 bewoonde kloosters in Brugge ontsloten voor publiek via geleide bezoeken. Op enkele vaste dagen per week organiseren wij met gidsen bezoeken van 1 uur lang doorheen het klooster. Op die manier is dit ook geen gewone rondleiding of open deur, maar onze tocht doorheen het klooster is een tocht in stilte en met focus op de spiritualiteit. De spiritualiteit van religieuzen is een gegeven dat dieper gaat dan alleen het verhaal vertellen van de historiek van de plek, van de kunstschatten die er te zien zijn. Wij focussen op de boeken en de kloosterbibliotheken, omdat dat een manier is om dat spirituele leven, het religieuze leven, ergens te vatten. Het zit in de wijsheid die we in die boeken terugvinden. Het heel aparte is ook dat er een contact is met religieuzen die hier wonen. We proberen dat zoveel mogelijk te organiseren.
Zuster Maria Lien is priorin van het klooster en waakt over de 8 zusters die onder meer dankzij dit toeristisch project hier kunnen blijven wonen. Wel, ik ben eigenlijk van Gent. Ik heb hier 4 jaar lesgegeven toen we een internaat hadden. En dan daarna hier binnengetreden. Dat is nu al 53 jaar geleden. Momenteel zijn we met 8. Maar dat is gebouwd voor 60 zusters. We hadden hier 60 zusters en verder dan het internaat met ongeveer 100 leerlingen in die tijd. Dat hebben we tot in 1973 gehad. Wij waren op een kantelmoment. We hadden geen internaat meer, we hadden geen onthaal meer en we vroegen ons af wat te doen. En dan is Dunja afgekomen met dat project. En wij zeiden, dat is de moeite waard. Want wij willen ook dat het hier blijft leven op een manier of een andere. En het is al jaren dat we een oplossing zoeken. En contact met de mensen, we hebben altijd een soort contact gehad met de mensen. En dus dat was eigenlijk het antwoord. Wij horen een vragen en zij horen iets dat ze niet meer kennen of bijna niet meer kennen. En zij zien, er bestaan nog kloosters. Het is zeker zo dat bezoekers hier op een of andere manier geraakt worden door wat ze hier zien en horen en beleven. Die stilte en de spiritualiteit zeker, maar ook het inzicht krijgen in de levenswijze en de levenskeuze van de mensen die hier wonen. Dat is zeker een element dat bijdraagt tot nadenken, tot reflectie, tot de diepgang van dit bezoek, waardoor mensen met een andere kijk hier weer buiten gaan. Het zijn er, ik zou zeggen, toch een aantal die diepe vragen hebben, die ook voor hun eigen leven vragen hebben. Dat komt soms op een, ik zou zeggen, tussen de lijnen zo. Maar dan kun je dat opvangen en ze proberen te helpen. Zijn er dan die vragen, mogen we een keer terugkomen? En dat is al gebeurd, ja. Maar wij staan daar niet te lopen achter de mensen om te zeggen, heb je vragen enzovoort. Wij willen een warm onthaal, ja, oké, maar vrij. Hè? Zij moeten zich vrij voelen. En toerisme, dat is ook vrijheid, dat ze kunnen ademen. En dat hoort je dikwijls. Hoort dat dikwijls. Het is hier rust. We zouden hier wel blijven. Ik zeg, het is genoeg plaats, hè? Of andere zusters. Ja. In Reizen naar Morgen gepraat wordt over florerende gemeenschappen, dan kan ik daar alleen maar op zeggen dat hier al een florerende gemeenschap woont. Maar ook dat wij eigenlijk een nieuwe gemeenschap aan het vormen zijn. Een gemeenschap van medewerkers, van vrijwilligers, van begeleiders van bezoeken, waarbij ook heel wat inwoners van Brugge zijn betrokken. Ik merk ook dat dat een evolutie is die de religieuzen zuurstof geeft en weer ook een toekomstperspectief aanreikt. En door het verruimen van onze kring zorgen we er ook voor dat er heel wat meer mensen betrokken zijn bij dit project en dus ook mee verantwoordelijk worden voor het verder blijven bestaan van deze site zoals ze nu is, namelijk een site van religieus leven. Erfgoed verbindt mensen, vroeger en nu. En dus valt de grote waarde ervan voor ondernemers niet te onderschatten. Ook in Brugge, zo getuigt Jeffrey van Hulle, die heel wat internationale bezoekers op een intieme manier laat kennismaken met zijn authentieke stad.
Ik ben Jeffrey, eigenaar van True. En in Brugge hebben wij True Bruges, wat op zich een DMC is. Eigenlijk een evenementenkantoor voor bedrijven die naar Brugge komen om hier hun congres of incentief of meeting te organiseren. En vanuit daar hanteren wij eigenlijk al jaren dat Reizen naar Morgen principe, waar mensen eigenlijk op zoek zijn naar echtheid, naar passie, naar een ziel. We zijn hier in Brugge in het Huis Standaard. En het Huis Standaard is een van de locaties waar wij met ons kantoor heel veel werken. Dat is een derde generatie van de familie Standaard. En op zich wonen nog altijd Paul en Hilde hier. Paul is eigenlijk moluremaker, zoals je ook ziet. Doet schouwen, gipswerk. Ja, Paul heeft een ongelooflijke passie voor zijn werk, voor zijn ambacht wat hij doet. Het betrekken van de lokale bewoners is van ons voor superbelang. Zoals hier, Paul en Hilde woont hier, werkt hier. We gaan ook nooit bijvoorbeeld de groep hier stoppen zonder dat we Paul en Hilde voorstellen en zonder dat Paul of Hilde ze eens een keer zelf meenemen door het huis. Dat is de meerwaarde van op een locatie te gaan die effectief nog bewoond wordt en waar economische activiteit is. En dat is ook wat mensen appreciëren. Sowieso voor mij belangrijk in het verhaal is dat op die locaties dat we zoveel mogelijk werken met lokale partijen. Lokale locaties, lokale leveranciers, lokale muzikanten. We hebben in Brugge een ongelooflijke traditie van gastvrijheid, van gastheer en gastvrouw. En dat moeten we nog sterker op de kaart zetten. Het Reizen naar Morgen verhaal, dat zit echt in ons DNA. Dat is iets dat we al jarenlang hanteren. Echt wel mensen in contact brengen met Bruggelingen. Mensen die op zoek zijn naar meerwaarde. Mensen die op zoek zijn naar cultuur, toffe locaties, echte ontmoetingen. Dat is ook het toekomstbeeld van toerisme die er is. En eigenlijk zelf op zakelijk toerisme passen wij dat al jaren toe. En uiteraard is dat een moeilijke balans. Zeker voor een stad als Brugge, die leeft van toerisme, waar de grootste economie van toerisme is. Maar als we die balans juist vinden, dan wordt dat eigenlijk voor toerist, voor inwoner, voor ondernemer, ja, dan is dat een plezier om hier te wonen, te werken, te leven. Mocht ik geboren zijn in Poelkapelle, zou dat ook tof zijn. Maar als ik nu geboren ben in Brugge en ik kan ook nog een keer dat erfgoed meenemen in het verhaal en gebruiken om mensen op hun gemak te stellen, gebruiken om mensen een toffe tijd te geven, gebruiken om mensen inspiratie te geven, ja, dan is dat ongelooflijk tof om te doen. Ongetwijfeld zijn er nog plekken in Vlaanderen waar je elementen uit de visie van Reizen naar Morgen terugvindt. Locaties waar je ziet dat de samenwerking tussen plekhouders, bezoekers, ondernemers en bewoners leidt tot een geheel sterker dan de afzonderlijke delen. Een plek die bloeit en waar bezoekers betekenisvol bijdragen tot het floreren van de hele gemeenschap. Die kruisbestuiving zorgt er ook voor dat de ziel van onze plek met respect gekoesterd wordt en bewaard blijft voor toekomstige generaties. Zal dit altijd gemakkelijk zijn? Waarschijnlijk niet. Maar als we echt iets willen nalaten en streven naar die florerende bestemming, dan is dit de weg voor het toerisme van morgen.